Goedenavond luisteraars, het is maandag 20 juni en de Country Club opent weer zijn deuren hier bij Radio Markant. Uw gastheer is Albert Drijsma. En uw drankjes worden gemixt door Jochem Muurling. Opnames van het Country en Western programma vermid je bij Radio Markant in Snits. Maar dus net meer roenom in Zuidwest-Friesland te jaren. Piraterij vindt de voorzitter. We komen natuurlijk als lokaal omroep een beetje uit die piraterij. Dus ik denk dat is wel een mooie link. Maar in feite is het zo dat wij plotseling het signaal uit de Koudem en Wolzert net meer kregen. En dan houdt het even op natuurlijk. En normaal gaat dat hier nog is, maar dit keer weer dat een verrassing voor u. Nou, ze zijn er heel fier in. Ze hebben een conceptbeleidsplan. En dat liep ik al heel goed. Alleen nog toen in de zijn van januari, februari ben er toch nog wat benader in zijn conflicten komen. Nou, en dat is net, wij hebben proberen dat op te lossen, maar dat is net lukt. En dat ontaardt nou toch wel een beetje in problemen. Omdat een gemeente maar één omroep had, moesten de drie omroepen fuseren. De lijnbeleidsplan, maar toch kwamen de bestuurders net aan akkoord. A7FM en RTN vonden dat de bestuurders van Markant opstappen moesten en dat wie een even Piet Hogeveen er 4 bij trog. Wat ons betreft wel, wij staan hier, maar ja, als ze voorhand zeggen van dan moet voort en dan moet dan je voort. Ja, nou ja, dan moet de gemeente maar zeggen wie gelijk het, maar wij gaan net uit het zelf voort. Ik denk dat een oplossing is dat de bestuurders die er nou binnen een stapje waarom doen en dat we op een of andere manier proberen een ander bestuur. En dat is heel sneu voor de huidige bestuur, dat snap ik, omdat die tegen hun best doen, doordat ik al hier vrijwillig en doordat ik al hier puur uit uitzoek ging. Voorzitter Sprik van A7FM en RTN wil net voor de camera reageren. Commissariaat voor de Media maakt maar zeggen wat de lokale stuurder wordt, vindt er. Voorlopig bloten alle gedachten dus nog wel roes op de lijn.